Iswadat Ladi, bewoner van de Suralcoweg, die heeft gemeend om nu niet alleen maar te klagen via de media, maar hij zegt dat hij vanaf nu ook de mensen die het werk moeten uitvoeren zelf zal benaderen. En dat heeft hij dan in deze gedaan. Hij heeft contact opgenomen met DNA-lid Ramon Kodemusu van het district Para. En met hem heeft hij dan zitten praten over de zaken welke hier aangepakt moeten worden in Suralcoweg en de overige zandwegen van het district Para. U ziet het, er gebeurt al wat werkzaamheden hier in het district. Zo wordt de Suralcoweg opgehaald. De trensen hier worden opgehaald. En er is beloofd dat er in het weekend dan ook de Koppieweg geëgaliseerd zal worden. Maar de andere problemen van verlichting, water, waarnaar de bewoners zo snakken, en de grondpapieren hier, dat zal allemaal in de komende tijd geregeld worden. Een week of 2 weken geleden, maar gaan we naar media, zo met tak van passie, de manier onderhouding, de kanalen, alle dat soort standaarden bij kaart aan de meneer Ganesh toch. Maar toch ben ik blij dat assembleelid meneer Kodomusu geeft op 10 gehoor en allemaal nader mee, allemaal konami en misef gomita, maar ook op 10 zo. Is dat dat fauka set descendis wat problemen zijn op te lossen via dialoog ook. Aan de herde moesten naar kofulanga, alle soort sani of ik media no moet toch. Solisi moest hij bos. Go met de man dat je bas Kodomusu jongen van wakker jongen. Isabi, meneer Kodomusu op zijn beurt met hem legaal maar heeft gelijk werk gemaakt en mistaki kijk of je look goed dat peppa en begin die kan heel Suralcoweg als je kijkt heel Suralcoweg dikkie look goed ja toch en die dikkie als een precies mensen heeft taki wat staan er gebeuren want die zijn lid na jaren want die zijn lid ko in Suralcoweg trama ben om een jaar de man bedekbaar de man donja drie die zijn lid mee denk ik. Maar nooit de man kon jalen van meneer Kodomusu kon pierboor sujati de minouda gaan maar uit met tak meneer Kodomusu kon en aman kon gaan doen rooi toaji kom met me aman kon valk eenvoudig de mensen dat nou recommande ja mensen dat nou recommande me bedenk dat voor ze nou bij recommande maar die aman kon gim dan district plannen van aman dat laat die kijk hier ik wil doen en met doen dan mensen dat nou een jong krakti en een boy een poteng allemaal potauuro en mensen dat hier bedrijvigheid de ijverigheid de en mensen dat hij begint doen aan sani toch en bakadisi met dat gaan we Kodomusu ook toe voor schoon drinkwater toch als dat moet dan taken telek met de degwe weet je waarom meneer Ganesh a water ik moet para go voor de serdes man dan de resort lang de sanda dan de district dat fanya na abi jongen dus als dat tangan no minimum begrijping. Dus dat met Chakan man ook moest komen, want if dreigt en net orsi. Wat rij nou aan het de. En me even taki, like van man dat moest doen aanzien. Je ziet dat man die aanzien. Ik allemaal gaan, dat allemaal gaan wij problemen na, maar die hebben probleem wat die fuka ik kan takken man. Via dialoog, aan kan lossen op je. Lijnen lei, kanalen lei. Toch? Nos dan hadden probleem. Maar je moet dat moest doen. Maar minimum kori dus. Minimum tak me 5 days hier. Volgens mij assembleelid die staan met shit aan nou. Na tu positie abi DC plus assembleelid. Wat dat bij ook mi go ship persoonlijk lang aan. Ja, heel paar naam dat bij mij. Suralcoweg weg luku ja zo. Ama mi no dat gaan ama tek vrij voor lof of alles soort zijn ama dat ladi zo aan juru modeja. Ama kon. Ik heb ook gesproken met meneer Kodomusu voor de Koppieweg. Luku no dek een bigisma de na Koppieweg ja zo no dek. Voor mij aan die of tamara amberi. Maar voor als het ook go via a passidisi. Koppieweg. Dat wel lijkt moest me bij de passidisi. Voor algo. Toch? Ik heb gesproken met meneer Kodomusu en meneer Kodomusu op zijn beurt aan taka meneer Mijn ondernemer voor para moro begin maar para sa pot omeroko. Nu dat zijn met de malusa maar mi venta gewoon maar in a district sap omer machine. De maat in begin gewoon daar ook eerst mi feni. Ja toch? Dat meneer Kodomusu die mo antwoord samen lang meneer Mijn Darwin sana mana ondernemer Chedi dat de man ook krap weekend Koppieweg. En am de one feit want mise voor tambel meneer Kodomusu wist 200 lisi sa trap so mo belly. Mo potro ko mo la bel ta ku meneer Kodomusu. Mo nak mo belly. Wat am seti dus agima awor to tak kijk luister au krabo
Begrijpt u? Dus de wordt toe dat meneer Kodomusu. Maar om eens aan de voedoe zijn Suralco-weg. Toch? Maar men neemt aan dat alle problemen meneer Kodomusu nog alles heb gelijk. Maar de hoofdpunten. Toch? De hoofdpunten ligt van wat rade. Toch? Dan loop een kanaal. Ben je belangrijk? Een kanaal. Loop die meneer Kodomusu maakt de man dikja. Direct kubik leggen ik zie ja. Energie. Iedereen is vrij. Alles mij breed. Dan gaan vissen bij breed. Toch? Dus. Me big up meneer Kodomusu en me want make meneer Kodomusu chare moro waka jiunu jain Suralco weg. En in para mi nomle meneer Kodomusu Euroko amat a partij van Maasrivier van partij Nentok Algemene Bevrijdings- en Ontwikkelingspartij. Voor die zelfs dape. O chare waka u zelfs dat nou abi vloek de para man. De prespere mai tansane de fuka fu de man. En ami dat gaan we teng. Amo se teng 100. Daarmee heb ik nodig meneer Kodomusu uit met dat kong. Nu komt er een probleem ja. Toch? Met kaarten aan meneer Kodomusu en hij gaat werk van maken. Toch? A promise mi wansani en mi saptak aura ko mi tek de papier af desma ja. En we meneer Kodomusu op zijn beurt om ik werk van. Je begrijpt de grond papier amo chare waka. Want als no kan dus op 20-30 jaar dat op persil, maar dat in een wat titel dat agro. Toch? De tra-minister sabe ons donkba, de tra-regering sabe ons de Maluku, de eigen belang in passie. De eigen belang de Maluku. Toch? Die de Maluku de eigen belang, de Maluku familie grond, ja, meestal zijn de man doen, maar de man satan nou ja en dag dat je maar onbellen lange pina lange fukaja. Heeft men nooit naar zich gekeken. De Maluku naar de man zie. Toch? Dan no de meneer Kodomusu aja, dat takip tu sama meneer Kodomusu, luku sana eng filosofie, ideologie, samen meneer Kodomusu en Chakwafesi. Meneer Kodomusu, zoals meneer Ladi Chakafesi, dus Rokolai. Ja, inderdaad, Rokolai. En voor begin, tapa voor specifiek van meneer Ladi begin. Tak van Adoma Borop Nami en Miki gehoord. Het kan niet anders. Het volk heeft je daar gezet. Je dient voor Luko afvolk terug. Dus vandaar dat ik zo, als aan zijn plek zo nou begin dat na aworo ko enkel. De afvolk stempot gi dape. Je abif kom op die afvolk. En if je volgt me in tijdens de begrotingsbehandeling, is je debat met een minister voor OE en een minister voor OE met Kroko ook toe. Dus van hieruit een minister compliment ook toe. Is abi oloben dan na awuroko. Anote je kon dan vragen dan issue op een minister dan je vallen aan. Maar na awuroko afvolk support je dat je doet. Dus minister me breedte en no luko Suralco werk die same moro. Anotaka dis no mo jaso da wok ba jaso direct. Die mo go doro lek van meneer Ladi Taki. De groep papier af des ma jaso. Trans aforwerk be dok ba bijna. Ala des ma jaso ba wakana des magba. Loko de aanvraag of des ma. Sabi om te pres jaso yabi dubbele uitgifte. We bereiden zijn voor wat je de gogi minister. Politiek top oteken besluit. En des ma ook is de groep papier. Dus dat me kan tegen meneer Ladi Taki voor. A drinkwater sani op mijn aandacht ook toe. Wat de deja zo met een directeur voor SWM op een gesprek ba. Maar over fijne moro, een minister die uitlandig nu, dus tama kom met een maatregel voor de wotaki. Nu na begroting bijna oranje afba, dus dat we ook met middelen vrijdag ook kapak een drinkwater situatie jana Suralco weg. Is dat aan? Dus meneer Ladina Frede, na no begin. Daarom met taki altijd. Kan je naar mijn vis nog mooi, maar het van staan de kotaki altijd. Omdat if ik klagen, niks onbereik. Maar tegen je ons de otaki, dan wil ik wel eens aan op. En look meneer Ladi schrijft jaso. Die meneer Ladi komt met mij, meneer Ladi zomaar je klagen. Bel me kon naar mij. Met dat media, alla vrede met alla fikkelanse dape. If wis sumana yo, wis je na Japanese Hindustani, para Krioro wis sumana yo, midegi apara gemeenschap. Dus if ons maar je hebt een probleem, mina duizend ai mina, maar de alla say. Maar if je komt met mij, dan weet ik dat we lukken. Soms na een probleem schrijf je los, een probleem op. Maar tegen no taki down, dus op zijpsa. Ik begrijp het dus van hieruit met doen beroep op alle parama, alle saranama, if we sande kotaki. En zeker, wat je er ook bijvoorbeeld Biggie Poika. A passie betapo, mi karte anadena, mi vice-president, wie vice-president, longo, teke helikopter frego, go luko zijpsa, en a passie oppo. Asan na taki, taki. Wist die dat kunnen we een oplossing, maar je voelt taki, de eerste gaandeweg ook tot een oplossing. Dus, nos doen een probleem, nos doen een fuga de mandi. O saptak akondre voor de crisis, arakere mek moiti, ono de prom de ete, maar door taki, luko fau kasete, de eerste asanego. Soms, nou zo arke zei arkas, maar dat is bij vier wan hier trafasi. Dus,
Mek des man da nanga de fuka, mek de come kutaki. En des man Suralco werk na twijfel. De van meneer laat dit akik ba. Satra of zonde. We kraba passief voor kopie weg. Mek a passie de ptiso bagaan bargi des man. Yes. Maar Avroko sa epsa no dyan na Suralcoweg. Na sumay doa Avroko op suma machine dyan openbare werken. Ja, na owe, pot dem af do Auroko, omdat afwatering voor heel Suralco werk na apasi jazo. Ook to Grand Creek, na nga de kara trawang voor bakasi. Alla de kriki dat we halen op. Ja. Yes. Maar sa gemeenschap waar ook toe, en gemeenschap voor para, de analit kodemusu, de man structuur, ano van je krima sani a trendstide en baka siksimun ukonda ushiwan busija baka. Ikan je garantie dat structuur oude in Auroko is? Structuur oude in Auroko, omdat daarom alukos abuntak soms luku voorlichting moest de commit desma. Desma moest begrijpen, sana een vertrekpunt voor Arakeren disi. Doe te kan kondre no ba money. En if you look at debat minanga minister voor OW dat, maar probeer vlugheid. Dus gaandeweg, de passie disi, Suralco werk aan om asfalteer ete. Maar sa oma doe we look wat trammateriaal voor pot kapa passie. Je begrijpt toch? Dan gaandeweg kan dit 2024 zo, dan pas oma look if de passie jaka betekel of afaka vergaat. Maar kondre no ap money ete. Die Arakeren disi te kan money akondre disi, money no bede. Dus novos door president beleid, de mij bezuinig, chiso money eko. Alla lanti ma isino no alla ma fen wap chisani in de saka. I begrijpt het dus want ik asani ego. I begrijpt het dus precies zo de passie ook to des masam rijdt op de passie daar heeft trapje zo geduld. I begrijp dus van hieruit ook toe doen beroep tap gralanti met de horipje patiëntie. En tak wil ik gralanti uno wan jep desma maar akon no be ap money dus na chip ching de asani ogolek famos ko. Dus baka Suralcoweg, Kopieweg, zijn de trap passie of buurti peyopakan. Dus no sa prioriteit no na passie voor bigi poika gona zandre gona bigi poika. Sowieso was aan moet opzetten. Dus wie volk aan minister zelf leggen het bij dus rekenen ook alle fasie. Want no na worst case dape. Alle fasie wa oplossing mosko. Dat de passie dat pakang bij de ook voor de trapassie op aan in para. Maar aan minister beloof me dat contract o megi para tak de passie kan onderhouden regelmatig. Ons bega bigi poika meneer Kodemusu en Ushi ook to de Sumadrape be apfuru kritiek tapa DC. En ik mag finisref in een stelling voor de Sumadati dat a kritiek sa de tapa DC voor para. Luko a kritiek sa des ma abi van des my vind tak DC is dong wat dat mi volg en a de publiekelijk. Luko soms dan sa mi tak so net. Soms a probleem so arki sa ego arki asma, amiti sa ego mit asma, abang opo or, dat belangrijk ba. Punt 2 na fa oplossing okong. Soms jullie nga des mas refika luko, voor jullie sa probleem op. Simpel voorbeeld lo luko para nam koresem. Beauty pe mis refeta, des ma be kosi, des ma be ligeri. Masamido, mitak, danga mo ne mine by to brush cutter gimme, mi karwam to beauty smako, okay, ma beauty no, des ma breatik ba. Dus ano alasani, soms im logo na central overhead, soms im depti so creatief, want daarom ben je daar. Je hebt afvallen. Dus soms, if desma voor bigi poika klakatak van de nation DC, akan, omdat minanga DC ne waka alasi en desma sabi soort fuka de abi de nation DC werkelijk. Kan de omelees de beroep voor DC of DC committee of omkeke de wan committee DC kan dat normaal lukt misschien vandaar. Je begrijpt het. Dus altijd ja, je begrijpt desma, omdat jullie burgermoeder of DNA lid, je degi afvallen. Dus that's it.